Zo, goeiedag iedereen. Ik ben hier even uit de Oostburg bij de Albert Heijn. Dus de gewone Albert Heijn. Even op mijn fietsroute. Ik heb nog een paar zaken nodig, maar geen tijd om naar huis te gaan. Dus het is op mijn route. Kan ik dus ook hier kopen. Hè. Ja, je ziet ook hier die klassieke aanbiedingen van die verspakketten en zo. En natuurlijk de bonusvoordeel is geldig in alle winkels. Hè. Oh, das für ein Paprika. Bon, het voelt hier toch wel serieus kleiner aan. Hè? Ik ben nu gewoon van de grote winkel. Als je zo even bent, het is vooral het plafond. Ook die is lager hier. Die olijfolie zien terug aan de klassieke prijs, 8,49 hier. Natuurlijk hetzelfde als in Huls. Dus het was een goede zaak van het in voorraad te kopen bij die tijdelijke promotie. Dat is ook een prijsfavoriet dit hier. 22 mil. Daar heb ik al 2 van meedoen. Dat zijn vrij goede deze hier. Dat is al een tijdje nieuw, die milkshakes. Ik had al wel dat merk gekocht vroeger in gewone dranken. Hè. Dus tweede aan de halve prijs. Combineren mogelijk. De shake. Is ook wel leuk tussendoor met het fietsen en zo, dergelijke drank. En ook die andere hier staan in bonus. Allemaal feitelijk de gewone. Bon.
Momenteel 7,79 deze hier. Ik zie toch wel een lichte stijging in de tarieven van de koffie. Dus alle 200 gram. Oké. Ik ga dat een keer proberen voor iets anders. Even kijken. Te vergelijken. Zo. Dat kan ook nog mee. Ja, de zelfscankassa's zijn daar. Doe maar waar ook. Doe maar gaan ook. Ja, doe maar daarom moet je het komt ook van jou. Nee, dat hoeft niet. Dat is alleen nodig als het mensen maar Waar is de code hier? Vragen. En dan dit hier. Dat gaat ik altijd bij die zelfscankassa's zo'n zaken dat je niet direct weet wat dat het is. Hè? Koffiebroodje. Maar.
Ja, en dan nog een met chocolade. Ja, dat klopt. En dan nog die. Bananen, iemand roken hier. Mevrouw, excuseer. Welke bananen zijn dat juist? Moeten die gewoon geworden, die bananen? Ja. Aha. Ja, bedankt. Ja. Dus die moeten gewoon worden zoals de andere. Oké. Kom er zo aan. Ik kom wel even een paar producten scannen. Waar komt u? Een paar producten scannen. Ah ja, doe maar, ja. Oké. Ah ja, het staat hierop steekproef. Ik had het niet gezien, ja. Nee, dat is helemaal niet erg. Is dat omdat ik verander van winkel of zo? Want ik ga altijd naar een andere winkel. Is dat Ah, ja. daardoor? Ja. Ah, waarschijnlijk is dat, ja. Ja. Maar ik ga altijd in Hulst en nu ben ik hier op doortocht met de fiets. En daardoor, ja, Ja, dan is het, ja. Maar ja. Ja, maar het stoort niet hoor. Had u het tasje al bij of heeft u die er? Het tasje heb ik gescand al hoor, ja. Ja, top. Nee, dan is het goed iedereen. Ja. Alsjeblieft. Ja, dank je. Dit is nu een mini-factuur hier. Bon, de deur gaat ook open met dat mini. Ik heb natuurlijk wel een factuur digitaal, zal wel te zien zijn in mijn account.